Ja, West-Vlaamse cypher shit. Big up naar Eloquence. Keep dropping those bombs, brother. Raf over shit. Ja. We zijn rap specialisten, we veroveren overal nieuwe pissen. Lekker skill dat ik op hun brissen, al mijn nooit steken vol om tekstenlisten. Letters klinken lekker ook ze binnen, smoezer werken en er komen midden in mijn flow mixen. Check totdat ik hier een lyrische naap met de moos smitten gun dead. Die andere man plooien like vol fietsen, ik kom net niks en ritme shit. Ik hou diffen, geef me maar een mic, ik kom een vette show fixen. Veranderen de textuur van de tekst en de textuur, maar zolang dat nodig is voor de fact. Puur ontwerpelijk lectuur, omdat ik van nature voortduren oversturen, sculpturen sturen in de richting van de fans. Kamikaze raps explosief, niet volgens de trend maar innovatief. Spugen liters letters naar mijn mic statief. Statistisch gezien is de bizarre dat ik het nu schrijven definitief. Ik zit een avantgardisme, klik en veel bekikjes like manneke pis. Creëer meer woorden like een echte kapitalist. Mijn raps zijn oor verdoven, zijn een verbale anesthesist. Type rapper die op zijn gevoel analyseert. Mijn teksten zijn zo vet, ze zetten hand op de jeet. In vergelijking met de linguïstiek van bitter recess. Een grote schrijver like Hugo Claus, maar een analfabeet. Yeah, de rappers zijn afkomstig van een ander planeet. Big up yo, West-Vlaamse hip-hop shit. Hip-hop.